bij een nieuwe les. Zoals jullie zien is dit keer ook een andere juf hier in de zaal. Lotte, die gaat met ons meedansen en Tamara is er natuurlijk weer. En we hebben eigenlijk een beetje een soort lentespel voor jullie. Elke keer gaan we een liedje aanzetten en ik kan niks van jullie horen, dus ik vraag het even aan Lotte en Tamara in de zaal. En die gaan dan nadenken over wat zou hierbij passen. En zo kunnen we elke keer als iets van de lente dansen, bijvoorbeeld als een bloem, misschien wel als een gasprietje of als een mooie grote boom. En dan gaan we zo door de zaal bewegen. Dus zorg ervoor dat je lekker een beetje plek hebt thuis. Zorg er ook eigenlijk voor dat je al meteen een beetje warm bent. Want dat is natuurlijk heel belangrijk. Dus doe ook de andere video's vooraf even kijken. En ga thuis even ontdekken waar jij misschien aan denkt en hoe je lekker kan bewegen. Door de woonkamer of de slaapkamer of de keuken of waar je dan ook bent. Zijn we er klaar voor, dames? Nou, gaan we eerst even luisteren en daarna gaan we ermee dansen. Oké, het eerste liedje. En denk maar even goed na. Wat zou je allemaal kunnen doen? Waar denk je bij? En het moet allemaal te maken hebben met de lente. Oké, beginnen we bij deze. Wow. Dus er zit nog eens een eitje, maar hij is dus net uitgebroed door de mama vogel.
En dan komt hij er zo langzaam uit en dan gaat hij heel langzaam alles uitstrekken. Wauw. Zullen we dat eens proberen? Zit het uit? Anders hoeven we niet helemaal door de zaal. Nou, even met 1,5 meter allemaal een eitje. Thank you.
bijtjes verplaatsen van bloem naar bloem. We zijn de bijtjes zelf geweest. Wat hebben we nog meer gedaan? Vogels. Vogels. Wat nog meer? Weet ik wel nog. Wind. De wind. De wind. Heel goed. Nou, we hebben hartstikke veel gedaan. We hopen dat het thuis ook heel goed ging. Misschien wil je een muziekje terugluisteren. En weet je ook nog wel iets anders wat je kan doen? Dat mag natuurlijk. Je mag ook altijd een filmpje sturen als je lekker thuis aan dansen bent. Dan kunnen wij met jullie meekijken. En dan zien wij jullie weer bij de volgende video. Goed gedaan! Doei!